wel even proeven. Dank. Gist mooi, Yveske? Ja. Mevrouw de Leeuw, het kind dat jongen over uw duizenden hart. En ik wees gewoon. Sinds meneer Paulus, mag ik jou misschien wat te drinken ongeveer? Nou graag, ja. Ja. Een heel iets flesje. Nee hè, nog maar een krumpel bier. Zeg wij, ik kan hier als En Ja, laten wij dat maar. En dan stel ik me in. Dan wat opknappen. Voor alle vier. Beste van je mooi. Dat is nog een feestje werden. Zie maar gerust, dus iedere leven. Je zorg maar even hoe je hem dat regelt. Ja? Oké. Is mevrouw de Leeuw 3, ik wil graag horen even. Jim beginnen wel eens nog niks voor. Ja, zaken. Vind je ook dat het dan net vervelend? Ja, mijn mom had me hier nou Koeman of zoiets wat. Een rondje van je. Die er flink van jou man om zijn vakantie zou te brengen. Nou, ik weet net of dat wel zo flink is. Hoe bedoel? Oh, let maar, ik zeg eens maar wat. Daar ga ik trouwens nog uit. Is dat een liefje? Ja, vind ik leuk. Is mooi? Ja. Ja? Nog een portie? Nou ja, goeie reis gemaakt. Ja, dank wel. Hoortje. In het beste maar de zaken nog, hè? Nog een protte willen? Is het zo lekker, Paulus? Volle met mijn fietsas. Hé, is er een beeldje van je besteld? Heerlijk. Julius. Oh, ja. Ik zal iets waar brengen. En, nou ja, gids fijn. Ja, dat is prima. Dat verklaar ik eventjes, maar ik heb het toch zo kort gekregen van het zwemmen. Ik wil zin. Prima idee, leren. Tori, verder door die auto dan net. Dat zult altijd zien, hè? Tot het ding het net. Wat doen we nou, Frans? Ik zal in de garage bellen. Hallo, mag ik wel even bellen? Je wist me niet. In het wat? Mijn auto wil aan het starten. Oh, dat is vervelend. Ja. Maar toch even, het ding bestond van auto's dan. Ja, wist me, hè. Hoe is een knaap in die dingen. Ik bel je toch liever een garage. Op snij, dat slaat het je nooit. Hoe mag het dan? Ik ben gewoon vrienden. Ik hoor dat in Frans. Was het even zo? Ja, best. Het heet die dat wij naar je niet geven. Dat hing er nog van het koffertje van jullie zo. Wat? Hij wil wat starten. Ja? De kijkers. Yveske, jou stoot deze stumpers even met een bakje koffie. Ja. Nou, wordt het nog wat? Ja, nee. Alsjeblieft. Maar voorzichtig, hè? Als het nou maar slaagt. Wie werd er een taxi in mijn kind? En wanneer helpt die auto dan op? Ja, dan denk ik net een tocht. Hè, wat nou een cheerslag, hè? Maar hoe is die zelf van mijn reactief? Zou je kinderen goed herkennen? Ja, dat is het. Zo, dat is weer klaar. Dan kun je weer rijden. Wat had je voor dingen? Ik ga de... Zie je niet meer het in dan? Nee, die hikker van de moord uit helpen. Roos, hij heeft een skopper! Weer helft door de brutaliteit door de school te gaan. Jou hier, dan geef je vandaag spot. Ja. Wat er zo ziet meer. Die mocht nog niet. Oene, wat markeert die? Mevrouw de Leeuw, ik ben gesteld, die koffer is voor. Die...
Ja. Hier kan het toch? Die omer is een dief. Ja, kijk, ik ben blij dat je goed kennen. Oh, griezelig, wat een tas dan. Ho, eens even, meneer Griepsma. Maar nu snap ik waarom dat jou zo haastig voort moet. Ja, ik hè? Nee. Jou binnen de dief en oren die hier terug. Ja. Nee. Ik zelf daar is de politie bij. Ah, dat is maar mevrouw. Frans had zijn kijkers weer om en meneer de Graaf zijn kofferke. Het zult mij nijvan wat vrolijk. Als je voorkeer, ik wist het al. Toen is de Wacht, koffer. Ga nou nog door. Liggen jullie die boven nog zo aan het koren? Oh nee, hè. Zullen we even zelfs in de vallen? Dus opwachten door een politieauto. Iedereen. Nou, die heb ik 10 minuten niet besteld. Oh, nou snap ik het. Wat snapst nou even? Nou mevrouw, ik hier nu de hele tijd nog afreden met Oenie. Ik snap er al niks van. Oenie die is bij de politie en Liefke, dat is toch net Sezemot. Dat is een geheim. Nou ja, goed, het is weer. Zullen wij hier een tip krijgen dat het aan zit paspoort. Toen had mijn broer Matten Safie gekregen dat hij het ziek meldde. En de rest, nou ja, dat weet je wel. Nou, nog net al heel nop. Want hoe is die vent eruit bij mijn inkomen? Want ik niet verstaan hoe het afsleppen. Ja, dat vind je net zo moeilijk. Ik hou van hem zelfs de kooi. Oene. Ja, mevrouw, het liep het erop dat ik zulks net man mocht hier. Vooral als politie zijn er net in. Maar ik heb dat goed in de gaten, hè. Ik hier dus zelfs van zwargen dat ze net voorkomen. Ja, daarom hiep die precies dat ik u draait. Als ik dat net niet hier, dan hint ze dus jood of morgen bestellen en wie er u piekt. Wat is goed? Oenie, je wist niet brand. Oene, ik beschouw je erop. En haast in De val is al dichtklapt. Ik beschouw je erop. Haast. Ik had je op straat. Och ja, mevrouw moet mooi een beetje meisje kennen. Ze kom bij hem hier mooi. Is het zo? Jullie is verder. Oh, gelukkig, het is weer om. Dankzij deze kwaliteit. 6 uur. Hartstoot al ontvangen. Oh, wat dacht jou dan? Hier staat ze. Goed. Mooi je naar het nodig. Om je een week lang te hebben. Oh, maar meneer de Graaf, wat ik daar nou op zeggen? Ja, vanzelfs. Keer met de sfeer, hoe het is een graaf en we vinden het wel. Oké, wij nemen de uitdaging om, hè, liefje? Oh, heerlijk. Allereerst. Eerst was. Wat bedoelt zo mooi altijd? Allereerst, als het daar bij jou op het boeten net zo'n heibel is als je er op Galema steekt. Ja, het is alleen. Kom er eerst eens.
I think that number raises a pertinent question. What's that? Why did they do it?